Daar zijn we weer, met een verhaal van Rientje. Nou hebben jullie Henriette al leren kennen, vriendinnetje van Rientje, en zijn moeder en oma. Maar er is nog een belangrijk figuur, en dat is deze tekkel. En die heet Tobias. En Tobias, in de les kan hij op dit moment echt heel erg moeilijk rekenen. Hij zit achter in de klas en ja, er is iets. De juf, trouwens, dat is ook een nieuwe, dat is juf Wijskop. Die zegt tegen hem, we gaan wat extra sommen oefenen. Ze zijn na schooltijd alleen in het klaslokaal. De juf tekent 4 botjes op een blaadje en dan 5 botten. Hoeveel is dit samen? Vraagt ze. 9, zegt Tobias. In 1 keer goed, zegt de juf. Zie je nou wel dat je het kunt? Ze tekent nog een paar sommen en Tobias heeft ze allemaal goed. Hoe kan dat nou, zegt de juf. De sommen op het bord had je allemaal fout. Tobias durft niets te zeggen en staart verlegen naar het papier. Zegt de juf, ik denk dat we iets uit moeten proberen. Ga jij maar eens achter in de klas zitten. Ze loopt naar het schoolbord en tekent 10 botjes op het bord. En daarna het minteken met daarachter 4 botjes. 10-4. Hoeveel is dat? Heel goed. En vraagt ze, hoeveel is dat aan Tobias? Zegt Tobias. 3. Helemaal fout, zegt de juf. Ik denk dat ik weet wat er aan de hand is. Jij moet met je moeder naar de oogarts. Ik wil niet naar de oogarts, zegt Tobias. Straks word ik een brul. Als hij thuis is, vertelt Tobias aan zijn moeder wat er gebeurd is. Ze belt meteen de oogarts. En die middag mogen ze nog langskomen. Kijk, hier zijn ze bij de oogarts. K-O-B-O-T-J-E-S. Koekbotjes. In de kamer van de oogarts hangt een groot bord met letters. Bovenaan zijn ze heel groot, maar ze worden steeds kleiner. Ga maar op die kruk zitten, zegt de dokter, en leg 1 poot over je linkeroog. Tobias begint hardop te lezen. De rest kan ik niet lezen. En nu het andere oog, zegt de oogarts. Weer begint Tobias de letters op te lezen, maar nu gaat het veel beter. Botjes, papbordje, zegt hij in 1 keer. Ik weet het al, zegt de arts. Je hebt een lui rechter oog. Met je linkeroog zie je goed, maar het andere is lui. Je hebt een lui oog, zo heet dat. Ik geef je een ooglapje mee. Dat moet je een paar uur per dag op je goede oog plakken en dan gaat het luie oog vanzelf beter zijn best doen. En dan komt het weer helemaal goed. De volgende dag op school heeft Tobias het ooglapje voor zijn ene oog als hij naar school gaat. Hey, Tobias, moet jij niet naar de piratenschool met dat lapje voor je oog? Roept Rientje. Nee, zegt Tobias, ik heb een lui oog. Daarom kon ik niet goed lezen wat de juf op het bord schreef en had ik steeds alle sommen fout. Nu moet ik mijn luie oog trainen, zodat het andere weer beter kan zien. Hihi, zegt Henriette. Zal ik even gillen aan je luie oog schudden? Dan schrikt het misschien wakker. Grappig hoor, zegt Tobias. Ik zou jou wel eens willen horen als jij een lapje voor je oog moest dragen. Niks van aantrekken, zegt Rientje. Kom, de les gaat beginnen. En straks in de pauze spelen we lekker piraatje.